zal maar even een tussentrofvlogje. Want deze vlog, die je me nou aan zou zoeken, die is scatten op dit apparaat. De DJI Osmo Pocket 3. En de Osmo Pocket 3, ja, dat is gewoon een hele behendige camera. Ik heb natuurlijk wel een vlogcamera, maar goed, die iets slechter, laat ik het zo zeggen. Ik heb een prachtig ding overigens, ja. Maar dit is toch even wat handiger. Nou, alles is dus scatten op deze camera. In deze vlog kon ik even te kuieren. Het is prachtig mooi waar. We zijn eind november en het is nog steeds 18, 19 graden. Dus ik ben even te kuieren en ik ga even op pad naar kommotoren. Kommotoren is een zwager van mij. Zoals je misschien weten zit ik zelf wat in de bedrijfskleding en dat soort dingetjes. En kommotoren die krijgt dus echt de bedrijfskleding van ons. Maar die repareert motoren door de APK-keuringen, maar die had ik motoren in de verkeer. Nou, heel lang verhaal kwart. Zullen we eens even naar deze vlog. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. We hebben alles in de kastjes. Het is bijna november. En het is prachtig mooi waar, zat je moest zeggen. Bijna onvoorstelbaar. Maar kleer, ik denk ik kan even mooi een eindje te kuieren. Maar dit mooi waar. En dan wat klingen voor kommotoren. Dus even een eindje kuieren, maar dit mooi waar. Daar in een hele kudde herten. Net dat ik ze via inzoomen kan. Maar zoals je zien bent, de stickers fjouwer. Ja, dat denk ik wel. 4 zelfs, daar rent hier aan de andere kant. Ja, dat is het mooie van op een rondtermijn, hè? Zo, dat goed, hè? Best wel wat in Metslaven hier.
kom hier bij het huis van, dat is ondertussen ook een bekende Fries. Dat is de veteraan. Nou, we zijn zo wat bij kommotoren.nl. Nou, skip Fiat zijn. Dit is het. Het stijgt dicht. We zien dat er wat gebleven is. Nou, dat is al even. Zo blij mij. Even wat mooie shots maken van, tenminste ik hoop dat het mooie shots binnen van zijn motors. Want hij had zo'n mooie, hoe heet dat, Can-Am of zo? Ik weet het niet, ik maak aan op ziekje. Maar in ieder geval, dat is zo'n truienwieler. Ja, prachtig mooi, denk je, mat zwart. Dat smolt natuurlijk altijd heel mooi. Nou, we zijn over om de Nijtjerk, dus 3 kilometer rennen. Het is super te warm, jongens. Het is super warmer dan een gemiddelde zomerdag. Het is onvoorstelbaar. En we zijn zwart november. Nou. We zijn hier in Nijwier. En dit is behalve een camperstalling ook een camperplakje. Goeie. En volgens mij is er gewoon het hele jaar even. Dus moeten we snel staan, wollen. Mooie gelegenheid hierbij om naar de eilanden bijvoorbeeld in. En de eilanden kun je ook mooi weer in. Maar dan zou je een camper hier al zetten kunnen. Op een fiets naar Holwert. En dan vanuit Holwert naar de boord. Nou ja. Het kan allemaal. Nijwier, zoek het maar eens op. We gaan verder, maar dan licentie.
In de 40 had hij een zijn camperke model zet. Ja, het is qua waar is het echt onvoorstelbaar. Hè? Wat ik correct al zei, het is warmer dan een gemiddelde zomerdag. Nou, we zijn zo wat weg. Een lidseintje, het is 20 uur trein. Hoi. Dus dan net snel mee die ik best wat om. Ja, 4 uur borreltijd, hè. Ik altijd gezellig, hè. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu spitst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen